Ja. Wat 'n range van aromas die inkom. Lovely. Yep. Alright. Wel, hier noem ons die 7 stinky sins. Ja. Yes. So, rou ei, medium / groot. Blou gekookte eier, Oh yeah. kliphard. Lekker blokkie blou kaas. 100 gram. Blik Pek Saint-Gervais. Jawel, 125 gram. Shooter glasie met lekker winkel gechopte garlic, so hy stink ekstra baie. Exquisite chop garlic. Blik asperges, my vyand. En 'n blik baked beans. Dankie koe. En net ons 'n bietjie meer af te sluk tot 'n magoukie. Peace As aan. ons dors raak. Give your body a boost. Ek dink ons sal genoeg nitrous hê na hierdie kombinasie. Just stink. Okay, so strategie. Wel, die idee is seker maar om dit soort van individueel te eet, Ja. maar ek weet nie of jy seker nie klaar te eet voor jy die volgende eet nie. Ja, met baked beans 'n bietjie afwissel. As jy te veel pong, as 'n boontjie eet, dan mag gou drink. Maar kom ek sê jou, my grootste vrees is hierdie blou kaas. Ja. Lightweight. Ek dink ek moet dit oor en verby kry. Myne is probably asperges, eie en die garlic. Ja. Oh, waarmee gaan jy begin? Gaan ons hierdie wit appeltjie eet? I guess. Ons hoor. Hey! Ek het daai nog pas gehad. Ja, nogals. Okay. Alright, wel. Bottoms up. Cheers. Ja. Forf. Wat geweld. Oh, joh. Hij is kwijt bekeel, nee? Moet niet verstukken, hier goed in je neus gaan. Niet veel bij meer. Oh. Dit is echt op je neus. So baie. Brand. Ja, dat is fucking slecht. Het brandt te veel. Jo. Dit is maar zo freaking lekker. Jo. Daar is toch goed geweest. Ik ga je dood gaan van eieren en visie. Dat is ook wel leuk op het team. Doe weg. Dat kan. Het is weer weg. Oh, het is maar stel het eieren. Jo. Ik kan het zien. Ik kan het zien. Waarom met jou?
Jy mag gou Sabrina. Hey, nou gaan ons hier nog. Bietjie relief. Maar jy is so blou nie. Ja, is blou genoeg. Hier is omtrent so om al te eet. Ja, dit is flippend droog. Is dit? Nog eiers later. Nou, dit lyk nie nou so bad nie. Miskien wil ek hom proe, ja. Okay. Daar die ei. Maar jy het nog volslaat. Het gaan nie ergste wees. Dit is soos 2 skeppe. Ek gaan kyk of ek hom kan uitgooi, ek het 'n bietjie losgemaak. Uitgooi waar. In my mond. Skoot hom. Just dit. Maar ek gaan hom nie sluk, ek gaan nie kou nie. Probeer sluk. Ek gaan hom gooi, maar gou sluk. Nou, ek gaan self doen. Hierdie gaan pak wees. Oh. Oh, mega. Ja, like olie. Oh, het vrot. Bliksem. Oh, ja, dat is bad. Dat is heavy bad. Ja, eier. Het stink. Babies. Doe eens goed samen, jullie. Maar dat is nog ding. Pinky ponky. Kan je pas wat? Ja, ik zie. Hoekom is dit so grof? Is dit altyd so grof? Dit is... Die koule bene, man. Ek nie so grof as jy het so sterk gehad het. Dit brood nie op brood nie. Nee, maar dan sê jy baie meer botter op dan. Baie meer brood. Okay, wacht, jy gaan hierdie kaas nou. Dit is so bad nie. My maag voel nie lekker nie. My brein voel nie lekker nie. Dit is alweer net bad. Dan gaan we zo checken hoeveel wat je niet weet. Jy gaan die vis meer. Gaan stop sit. Een kost niet zo werken. Precies. Nie baby. Maar terug. Ja. Dit is baie. Ik was het wel. Alles anders wel. Oké dan. Loop. Ik kan het bij doen. Oh, zet hem erin. Oeh, je favorite. Dat is maar een moes. Is hier gewoon lang vat. Is het nice? Dat is voor mij lekker. Het is een beetje weird, zo slimy of iets. Het gemaakt dat ik opgooi. Gaan dit? Ja, wel. Die knop. Kijk, nog zo ver met die kaas. Ja, kijk nog die extra zo. Twee happen. Ik ga me gewoon op mijn lach. Kijk, net als 4 happen. Ik kan niet dat ik maar kan slechten. Joh, daai goeie van jou is ryk soos voete.
Nee, ruil. Nee, asseblief nie. Dis hy is sterk. Hy is baie sterk. Dankie. Dankie vir die sterkertjie. Jo. Okay, cheers. Alright. Heel goed hoor. Ja. Bring dit wat was. Ek het met ons speel. Ja. Dat was sterk was. Maar de kooi was niet. Moet ik even worden. Ja, nee, wat? Eerst de chili. Wat is het? Wat is het? Jo, dat is al. Dit wordt ook heel bij deze woorden. Ja. Waar je goed iemand. Dat is van mijn kant. Ja. Dat was sterk. Dit was nu zo ver. Dit is niet vast meer. Ik zie je. Slimmer, kijk nou hoor. Maar dat is niet meer hoor. Laat je. Dit is. Dat weet ik ook niet. Dat kost niet aan. Dit is mijn politiek ook niet. Dit is mijn probleem. Mooi aan, mooi door. Stop, stop. 408 gram. 900. 20. Nou, hier, kijk. Dat vind ik. Zo, dat of ik in de 14. Hier is waar weer. Wat is het? Nee, dat is mijn kant, maar voor mij. Doe je dat even, dan ben je zien, mooi. Goed op, gaat even nog kijken. En alleen maar je van zo'n ander. Kom, kom, kom. Ik denk dat is een half uur. Wat zie je? Wat is het? Dus, dat is echt Dat was dus simpel niet zo verkeerd. Dat was simpel niet. Dat ik beetje maar ik niet anders. Dat was een zwaar. Je weet? Ja, dat wil ik. Hey, kijk hier. Kijk nog, wat hij goed. Dit is koppen. Dat speel ik wel niet. Dit is weg. Maar dat is wel bij zijn, want het verzorgd is. Dat is niet één. Ja, wat dan? Oh, maar even bij. Dat is gewoon. Hier, hoe is het? Zijn lappen, hè? Dat is zus. Oh, dat is stuff niet. Die Blue Tower. Gewoon met een slagsje. Ja. Dat doe ik. Ja, ik snap van hem. Maar hij begint dus net aan de fiets. Please enough. Of course, die erin. Jo. Dat kost ook niet. Misschien net als lekker. Ja, dat is dat. Och, ja. Dat is maar strak. Kijk. Wat jij wil. Nou ja. Zo viel op ook. Jij. Ik blijf wel eens die bij eens. Kom lekker naar het
Dat niet meer gezegd. Dus wat doen we met ons meer nou? Dat was niet. Niet te lang. Hier is maar garlic olie was bij. Dat is precies. Hey, it was terrible. Nu omdat ik alles naar even niet wil. Ik kan niet meer eten. Ik kan niet meer eten. Doe maar uit maar niet. Yes, dat speel ik altijd niet. Ja? Dat gebeurt me gewoon. Ik ben ook zeker. Maar dat vind ik het wel. Ah, nee. Dat snap je. Machine. Ah. Sorry.